Hallo en goed dat je kijkt naar deze video, waarin ik je ga uitleggen hoe het keuzemodel bij de Rijksuniversiteit Groningen werkt voor jou als medewerker. Via het keuzemodel kan je een onderdeel van de arbeidsvoorwaarden flexibel inzetten. Hieronder vallen het verkopen van bovenwettelijk verlof of juist het kopen van extra verlof, inleg in ABP extra pensioen, het wijzigen van je keuzewerkweek of het deelnemen aan meerjarensparen. Voor alle keuzes die je wilt maken is het de bedoeling dat je deze vooraf overlegt met je leidinggevende. De informatie uit deze video geldt voor de meeste medewerkers. Er zijn een paar uitzonderingen hierop. Of jij hieronder valt, kun je terugvinden op My University. Te denken valt aan een oproepkracht. Deze video is het startpunt om je wegwijs te maken over de mogelijkheden van het keuzemodel. Na het kijken van deze video weet je wat je met het keuzemodel kunt doen en hoe je het als medewerker naar wens kunt invullen. Daarnaast wijs ik je op belangrijke data voor wanneer je iets dient in te vullen. Specifieke voorwaarden die gelden voor elk onderdeel zijn terug te lezen op My University. Hier lees je ook meer over gevolgen van de keuze die je maakt wanneer je tijd tegen geld of geld tegen tijd ruilt. Verder is het goed om te weten dat wanneer je bij de faculteit der letteren of de faculteit Economie en Bedrijfskunde werkt, je ook kijkt op de speciale pagina's op My University. Voor deze faculteiten zijn er namelijk een aantal uitzonderingen met betrekking op het keuzemodel. Naast mij zie je welke onderdelen op welk moment aan bod komen in deze video. Je kunt dus vooruitklikken naar bepaalde hoofdstukken als je graag wat meer wilt weten over een specifiek onderdeel. Allereerst, waar voer je jouw keuzes in? Het keuzemodel vind je in Shared Services. Je komt hier via de dashboardpagina van My University. In Shared Services regel je zelf zaken zoals verlof en verzuim en vul je dus ook het keuzemodel in. Binnen Shared Services klik je op Mijn gegevens. Hierbinnen vind je dan de button van het keuzemodel. Je ziet eerst een korte samenvatting van het keuzemodel. Wanneer je naar beneden scrolt, vind je hier alle keuzes in de vorm van diverse buttons. Een van de meest gestelde vragen is wanneer je jouw keuze voor een bepaald onderdeel kan aanvragen. Daarom zie je hier een kalender. Vanaf midden januari tot en met eind november is het mogelijk om voor het lopende kalenderjaar verlof te verkopen voor extra salaris, verlof te kopen tegen inlevering van salaris, vakantiegeld en/of eindejaarsuitkering en uitruil van vakbondcontributie aan te vragen. Vanaf eind april of begin mei tot en met november is het ook mogelijk om verlof te verkopen voor extra pensioen. Dit is iets later in het jaar, aangezien we afhankelijk zijn van het moment van bekendmaking van de fiscale ruimte vanuit het ABP. Je vraagt jouw fiscale ruimte zelf op via de website van het ABP. In de periode vanaf september tot en met november is het mogelijk om 2 keuzes voor het volgende kalenderjaar te maken. Dit gaat om het wijzigen van je keuzewerkweek of deelnemen aan meerjarensparen. Wanneer je jouw keuzewerkweek gewijzigd hebt of je hebt gekozen voor meerjarensparen, dan zie je de daadwerkelijke verwerking van de opdracht pas rond december of januari. Omdat ik in een testomgeving werk, zie je alle mogelijkheden van het keuzemodel. Niet alle knoppen zijn altijd zichtbaar. Dit heeft te maken met wanneer in het jaar het mogelijk is om aanvragen te doen. Dan laat ik je nu eerst verlof verkopen zien. Hier zie je een korte toelichting die belangrijk is om door te nemen. Je kunt per jaar maximaal 38 verlofuren verkopen, ook als je deeltijd werkt. Je kunt alleen verlofuren verkopen van bovenwettelijk verlof dat je over het lopende kalenderjaar hebt opgebouwd. Je kunt dus geen verlofuren uit voorgaande kalenderjaren verkopen. Als je meerdere dienstverbanden bij de universiteit hebt, geldt het maximum van 38 uur voor alle dienstverbanden bij elkaar. Je verlofsaldo dient wel toereikend te zijn. Dat wil zeggen, indien je door een kleiner contract in omvang of duur minder dan 38 uur aan bovenwettelijk verlof hebt, dan kun je het maximale van je eigen toekenning verkopen. Ik laat je nu zien hoe je dit onderdeel van het keuzemodel invult om verlof te verkopen. Later in de video laat ik zien waar je de status van jouw ingeschoten taak kan inzien. Je hebt ook een optie om verlof te kopen. Je ruilt hiervoor salaris, vakantiegeld of
je eindejaarsuitkering in tegen extra verlof. Je kunt alleen verlof kopen of verkopen in het lopende kalenderjaar. Het bijkopen van extra verlof gaat altijd in overleg met jouw leidinggevende. Overweeg je een groot aantal verlofuren bij te kopen, denk aan meer dan 80 uur, dan is het goed om te weten dat jouw faculteitsbestuur of directie daarvoor schriftelijk toestemming moet geven. Neem daarom voorafgaand aan je aanvraag contact op met je HR-adviseur. Vanaf eind april of begin mei tot en met november is het ook mogelijk om verlof te verkopen voor extra pensioen. Of en hoeveel je kunt verkopen is afhankelijk van jouw persoonlijke fiscale ruimte. Deze is zichtbaar op www.abp.nl. Hierbij wil ik benoemen dat het maximum voor de optie ABP extra pensioen 76 uur is. In combinatie met verkoop voor extra inkomen mag het totale aantal te verkopen uren niet meer bedragen dan 76 uur. Als je dus maximaal 38 verlofuren verkoopt voor extra inkomen, kun je nog maximaal 38 verlofuren verkopen voor ABP extra pensioen. Naast verlof kan je ook geld inzetten voor ABP extra pensioen. Dit heeft een aparte button. Hierbij leg je jouw salaris, vakantiegeld en of eindejaarsuitkering in voor ABP extra pensioen. Ook hier geldt dat de inzet afhankelijk is van jouw persoonlijke fiscale ruimte. Vanaf september heb je de mogelijkheid om jouw keuzewerkweek voor het volgende kalenderjaar te wijzigen. Dit betekent dat je per week 2 uur langer of 2 uur korter kunt werken dan de gebruikelijke fulltime werkweek van 38 uur, parttime naar rato. Afhankelijk van je keuze krijg je hiervoor compensatieverlof of wordt er juist verlof ingehouden. Zoals je in deze afbeelding ziet, veranderen het daadwerkelijk gewerkte aantal uren per week en je hoeveelheid verlof wanneer je jouw keuzewerkweek aanpast. Stel je werkt 80% en je kiest voor een keuzewerkweek van 38 uur. Dan dien je 30,4 uur per week te werken en ontvang je 186 verlofuren per kalenderjaar. Jouw keuzewerkweek heeft geen invloed op jouw salaris. Het is belangrijk om dit altijd in overleg te doen met jouw leidinggevende. Als jij bijvoorbeeld docent bent, heeft dit namelijk veel invloed op gepland onderwijs. Meer informatie hierover vind je op My University. Wanneer je naar keuzemodel arbeidsvoorwaarden gaat, klik je op het onderwerp keuzewerkweek. Hier lees je wat de gevolgen zijn als je kiest voor meer of minder werken. Ook hebben we de optie om een spaarplan vast te leggen. Gedurende minimaal 3 en maximaal 5 jaar kun je per jaar maximaal 72 vakantieuren opsparen om een langdurige aaneengesloten verlofperiode te hebben, een sabbatical, of om tijdelijk minder uren per week te werken. Je kunt voor meerjaren sparen alleen bovenwettelijke en compensatieuren inzetten. Tevens kun je hier je eerder aangevraagde spaarplan tijdens deze openstelling wijzigen. Het opgeven voor meerjaren sparen is net als de wijziging van je keuzewerkweek alleen mogelijk tijdens de openstelling van september tot en met november en geldt voor het volgende kalenderjaar. De laatste mogelijkheid binnen het keuzemodel is vakbondscontributie. Je kunt je contributie voor het lidmaatschap van de vakbond hier jaarlijks indienen voor fiscale uitruil. Dit is een belastingvoordeel waarbij je bruto salaris dan eerst verlaagd wordt met het bedrag van de vakbondscontributie, zodat de loonheffingen worden berekend over een lager salaris. Daarna komt het bedrag van de vakbondscontributie er netto weer bij. Hierdoor betaal je minder loonheffingen en hou je dus netto meer salaris over. Dit kan alleen over het lopende kalenderjaar. Bij omschrijving vul je de naam van de vakbond in waarvan je lid bent. Je hebt hiervoor de brief van je vakbond nodig waarin staat dat je de jaarcontributie hebt betaald
of het hele kalenderjaar lid bent geweest. Het is belangrijk dat het bedrag in het formulier overeenkomt met het bedrag dat je hebt ingevuld. Ook moet op het formulier van de vakbondscontributie je naam en handtekening staan en dat het formulier duidelijk weergeeft om welk kalenderjaar het gaat. Naast alle keuzemodelopties vind je hieronder ook de button Aanschaf fiets. Deze valt eigenlijk niet onder het keuzemodel, maar onder de fietsregeling van de Rijksuniversiteit Groningen. Het is namelijk ook mogelijk om bovenwettelijk verlof van het lopende kalenderjaar, max 42 uur, in te zetten voor de aanschaf van een fiets naast eventuele verkoop dan wel koop van bovenwettelijk verlof in het kader van het keuzemodel. Wil je de status zien van jouw aanvraag? Deze vind je onder Mijn gegevens en dan klik je op Mijn digitale dossier. Hier vind je je workflows en zie je de status van de aanvraag. Het is belangrijk om hier regelmatig even in te kijken, zodat je je leidinggevende erop attent kunt maken de aanvraag op tijd goed te keuren. Werk je bij de faculteit Economie en Bedrijfskunde of de faculteit der Letteren en word je ingezet binnen het onderwijs, dan is het volgende belangrijk. Voor wetenschappelijk personeel met onderwijstaken geldt dat bij het verkopen of sparen van verlof dit extra werktijd in de spaarperiode geeft. Het faculteitsbestuur vertaalt deze extra werktijd uitsluitend in extra onderwijscapaciteit. Wanneer je verlofuren koopt of gespaarde verlofuren opneemt, heb je daardoor in een bepaalde periode minder werktijd. Het faculteitsbestuur vertaalt deze mindering volgens de verdeelformule voor onderwijs en onderzoek die voor jou van toepassing is. In overleg met je leidinggevende en onderwijsplanner of clustercoördinator moeten de keuzes vanuit het keuzemodel dus altijd goed afgestemd worden. In deze video heb ik je verteld wat het keuzemodel is, welke opties je hebt en hoe je er gebruik van maakt in Shared Services. Wil je alle informatie nog eens teruglezen? Kijk dan op My University. Hier vind je ook alle overige voorwaarden. De directe links vind je onder deze video. Veel voorkomende vragen vind je ook op My University. Heb je daarna nog vragen? Neem dan gerust contact op met HR Services. De contactgegevens vind je onderaan de video. Bedankt voor het kijken en succes met het maken van jouw keuzes!